wordt verkleind. Veel geluk in je leven waar je ook gaat, van vroeg in de morgen tot 's avonds heel laat. Een goede gezondheid, veel vrienden in je buurt, dat elk mooi moment een eeuwigheid duurt. Zo groeit door je vreugde wordt het leven piekfijn. Je hoopt dat dit nieuwe jaar weer zalig zal zijn. Je kapoen, Jarko de Klinge in januari 2017. Jarko, zeg eens hallo tegen de kijkers. Zeg eens hallo tegen de kijkers. Wat is dat brilletje? Als je zegt dat is een wat is dat brilletje? Zeg eens hallo. Uiteindelijk gaat hij er toch eens weg. Zeg, dat is niet leuk. Move. Sorry jongen. Alsjeblieft, meisjes. Ja, even meer kus. Jawel. Wacht, nee. Wacht Geef op me je, een- hè. Hoe komt dat in flitsen over? En zo, dacht ik de kijkers. Ah ja, dat nou open Joekes. gedaan. Oké.